to stuff. Lion, me na cool, man. Kapitein, hoe gaat het met u? Oh, brada. Mi de rustig, no op chin lekti mi daar ook, maar ik berikan mi jonk ik bafa Facebook daar. Mi mo fe bet mi ala so sana doen. Dan berikan me gon. You know movie starter. You know movie starter. No, de ina man. Tamoro sondra movie. Nou. Qual mi si tak de me giatra movie star probleem. Marcelo's bureau kan probleem na movie. Ja, maar de movie star is de populair toch? Ja, populariteit hints maar. O famie brada, hoe gaat het met u? Midden. Hier no. Nu een tori na you, na alle de volgers even snel. Dit spreek idee. Mitaki eerder en mi denk dat alles maar Jeremy. Dat milleri revolution is not a tea party. In one tea party, je hori a kopje na ngai tufinga de mek mooi mondje de sep ate. Revolutie na danga fatu dati. Revolutie kan grofu. Revolutie kan go safri. Lek foute kan machti in 1980. Na minimal casualties. In a kazerne was ma dede, minuutje bunker was ma dede, vis a kazerne was ma dede, vis politiebureau was ma dede. More casualties no bede. En deze Bouterse, na een leider voor een revolutie. Zolang deze Bouterse daar Libi, uno de revolutionaire, aanvaardt amang lik een leider. Amen. En wat met me tegen van een ishi, de man zijn veroordeeld, zogenaamd een leider. Weet je, de man lik contra-revolutie. Dus, in arkiboen sametaki, in een ai, de man vet de man vet tegen een revo. Wanneer mij gebruik van lood drogredenen, voor mijn poer a leider na omindri. Nederland proberen na omen sani, omen fasi. VAP proberen ja Israël omen fasi. Nederland trooi omen miljoen, in totaal 34 miljoen, tap jungle commando. Voor mijn vernietig a economie voor a kondre, zodat Nederland de man kiesie a greep tap sranam baga. Ja? Patamaka Victoria, alle den president vernietig. Bruisel vernietig, noem maar op. Dus dat want dat alle den president sranam be verdien money vernietig. Sare mannen be man vernietig. Of no be man vernietig. Na staatsolie. Maar if de be man, de be dwing. Maar mi want dat de man moet sabi. Dat gi unu, de man ano vertolkers voor een rechtsstaat. Want if we taki over een rechtsstaat Suriname, dan tegen me van me moest lezen. Heb nou een gepensioneerde Nederlandse rechter moest converteren je ja, van je moest doen je rechtspraak. Ja? De man op koloku na Bouterse. Want if we de wantra revolutionair, dat bawa ka trafasi. Denk atori met de president
Dat ik wil liever kondre voor doen business ja kondre. Dat wel me dat de rosie dat me hier het krijgsraad en veroordeel me ja tot 20 jaar is straf. Tembe door bakana a kondre dan krijgsraad alla de man voor krijgsraad besapsa opsa. Maar die na bouter zo dat de man doet sa de man wan na man. Maar no, de man doet moro sa de wan na man. Wana man kotik moto en a man gwelip strana ere. Maar we hier van mijn heel binnenkort. Ik schreef een potje. Kapitein, no yo klaar, minja. Me lees wel berek zo'n tak de mensen kubas na de stil. Interpol. Na krap. Make the man do den tori. Make the man do den tori, brother. Serieus. Make the man do den tori. Is je me briti te mismei takami, want da je gym hoop, je gym krakti, je gym no lasi, no wan minas nes net te mere bureu tek mi basi. Mina direct me begin kreta pa kunsu, me go suka moro bum bigi dibrin gron tapu ko yep mi wan. Tanga no a dibri yep manga bauta. Here no, Glenn, Lion. A people for Saranamos wiki. Omdat a people for Saranam no abi abu zijn, sande van nodig voor verstaan van waka. Die dan soldat die teka machti in 1980. Dat is zodat die formulair dat het Nationaal Leger is de voorhoede van het Surinaams volk. De avant-garde van het Surinaams volk. De beschermingswetten. Sabegi unu aan machti voor bescherm a people. Baka 87 Venetiaan president de man begin na een zogenaamde machtsvraagstuk. Wel, dit masana be verstaan sana een machtsvraagstuk. Minasap heb de verstaan tide. Maar mi want tegen een machtsvraagstuk be op te maken na de beschermingswetten sa de soldaat die be meki. En na be de verankerd in de grondwet. Het Nationaal Leger is de militaire voorhoede van het volk van Suriname. Zo hebben de verankerd. If de beschermingswetten dat die van kracht is, dan comedie vinden plaats in Suriname, de bomen vindt plaats. Want dan leggen we er op. Wie is na een telefoontje, ik zou doen aan Shankar, hoe tree op. Maar no de, allegere negen niet, a positie dat moro voor avant-garde, voor a volk. Maar, dat no want tak de no man teka positie dat baka. Attention, hè. Zodat je nog de indienst voor Noordzee. Dus zodat je naar zone voor Surinaamse ouders. Naar vaders en moeders voor Surinaamse kinderen. Naar broers en zussen voor Surinaamse kinderen. En de abi wordt verantwoord in Akondre. Dus kapitein Sloterhoes, dus hebt u dat bericht gelezen en NOS is het overgekomen? Want opsporing. Tak Interpol en Sukubo Tanga Dekste. Hij maakt de man suku. Oluku. Oluku.
If via pina chan na Ronnie Brunswick is do look alive this year. Yoki de mama carry. Say there. De ma pot desan de ma kat de wet man ko je tak voor de gokis wouta na dek stil. Es je mop. You know. If Ronnie is Sribi, dan make a man Sribi. Want if a man redeneer dat hij hatramana een partner en een man is niet eens een soort partnerschap dat deed, heeft nou een tactische of een strategische of een natuurlijke partner. Dan make a man Sribi. Want dan mijn een partner terwijl het ramanya mama ondro. Make a man Sribi. Me optak aan mijn wiki dadelijk. Sami, dus van bij de school toe toch dat. Ano aman betak trade. Taki amambe anga handschoen. Maka teken baka. Amataka no trufes lembo de pers. Amataka kata kensan sumat. Ja. Meka man Sribi. Maar wat staat ons te wachten, kapitein? Wat dus je nou maakt tak alapje, de wat misap, je hebt dienstgeheim, je hebt beroepsgeheim, je hebt internationaal geheim, je hebt geheim, je nou maakt tak bepaalde sama. Midden na war. Lion. Revolution is not a tea party. En abelang bigi. Kan de jullie dat door zeggen? Nee begrijp gehalte voor abelang. Maar if je verstaan sa heeft sa in grond tapu no de. Dan in verstaan taki Amerika na Holland abstra na van nodu. Want sarana ap olie sarana ap gas. Ano fu a go to nga diamanti wang nga udu ma for lagi a oli nga agas. Want sa etek Europa nga Amerika in Afrika no de spreek voor zich. En per ma denki dat wan kondre de pe a oli de bogo ko leg beslag tapa kondre dati. We still are in a revolution, brother. And our leader is alive. Amen. Yes. Dus dat me want tegen dat make me jump ook in a life even. We see alle kracht, alle power in die life door. Maar alle de volkers voor jou. Je bent welkom. Maar kapitein Temi voor maar. Maar zo zeep no maar sap zeep boom zeep gewoon de maar. No maar sap maar kapitein Sloten want gisteren was ik in een live van Lembo. Wat minister bij de naam. Amata kwa woord. Minister Ramadin bij de naam. Consultate man toch? Ja. Amata one word no more. Miguel ba live go look wa live sambe so dan berikan kom go look babu yon mi lok babu te babu ka lok toe. Weet je wat die man heeft gezegd? Ja. Hij heeft gezegd, hij heeft een schuld overgenomen van 65 à 3 miljoen, ik neem aan Amerikaanse dollar. Van zijn voorganger. Toch? Ja. En dat de reden is dat hij niets kon doen in die 4 jaar, want hij moest die schuld betalen. We luisteren nou. Vraag aan die minister, want Limbo heeft gedaan alsof hij een bloedneus heeft, terwijl hij kritische vragen moest stellen aan die minister. Want al die miljarden die in de staatskas
terecht zouden moeten komen van IM Gold, Surgold en staatsolie, die niet op de rekening van de staat staan, waar zijn die gelden? Want daarmee konden er wel verplichtingen betaald worden. Maar En als weet de je wat? minister geen antwoord kan geven daarop, laat hij het meenemen en het vragen aan zijn president. Maar weet je wat Want, ik zo jammer vond, meneer Kenneth want de Sluiter? president heeft toch gezegd, hij bewaart dat geld op een rekening in het buitenland, zodat IMF niet weet dat we geld hebben. Wat? Dat hebben mensen geen medicijnen om hun ziektes te genezen. Dan kunnen dialysepatiënten niet dialyseren. Dan trekken verpleegkundigen weg uit onze zorg. Dat vertelt de minister van Volksgezondheid dat hij rekeningen van zijn voorganger moest betalen en dat hij daarom niks heeft kunnen doen. 4 jaar lang. En al die tijd, al dat geld dat op rekening van de staat in die 4 jaar gestort moest worden en bij het vertrek van Bouterse gestort was. Want als je luistert naar Adin en Amstad Abdul, dan weet je hoeveel geld er gestort was op de rekening. En wanneer je kijkt naar verslagen van de Rekenkamer en van het bureau staatsschuld en verslagen van de centrale bank, dan weet je voldoende. En dan vertelt die president aan ons, hij stort het geld in het buitenland. Wij weten dat het gestort wordt op een rekening van New Surfing in Miami. Wat daar? Ja, meneer. En mensen mogen doodgaan hier in Suriname. En er wordt constant gezegd door al zijn ministers, er is geen geld. Er is geen geld om de veiligheid te garanderen van het volk. Er is geen geld om de gezondheid te garanderen van het volk. Er is geen geld om onderhoud te verrichten ten behoeve van het volk. Het ministerie van Openbare Werken, dat verantwoordelijk is voor de buitenruimte, ruimt geen vuil op, omdat ze geen geld hebben om vuilophalers te betalen. Trenzen worden niet opgehaald omdat er geen geld is, maar het geld wordt gestort in het buitenland. Waarvoor? Is niet van het volk, no? Is van de VHP. Maar kapitein, mag ik u een vraag stellen? Want ik wou gisteravond die meneer komen beantwoorden, maar ik had toevallig bezoek van mijn vriendin. Die man heeft gezegd, hij heeft een schuld overgenomen van 65 of 63 miljoen. Hij zegt, daarvan hebben ze 58 miljoen kunnen betalen. Wat is met dat restant gebeurd dan? Die gaat zich weer ophopen, toch of niet? Jawel, maar ik geloof het verhaal niet van die minister. Vandaar dat ik aan je zeg, terwijl die minister ons vertelt dat er geen geld heeft, want hij heeft schulden moeten betalen, zou de rekening van de staat bij de centrale bank iets anders moeten uitwijzen. Maar we zien het geld van de staat niet. We weten aan de hand van informatie die ons heeft bereikt. De man Fitzroto Adinto, die man taking in het parlement. Adintaki, er is nooit een kasreserve gestolen. Ga maar kijken naar die verslagen van de centrale bank. Adin heeft aangegeven hoeveel geld er op de rekening moet zijn. En als een minister beweert dat er geen geld op de rekening is, dan zeg ik, waar is dat geld? Dat is die vraag die hij moet beantwoorden. En die vraag had Limbo hem moeten stellen. Of is Limbo niet meer kritisch?
Al maakt hij alleen maar witte voetjes. Want hij heeft die minister van OW ook niet gewezen op zijn gedrag. De overstand van het volk en de luisteraars. De minister die zich misdroeg in de studio van Lim FM. Waar hij heeft gezegd dat de meerderheid van het volk van Suriname dom is en ongeschoold is. En hij uit het onderwijsveld komt. En waar hij gescholden heeft in het programma van Limbo. En Lim heeft hem niet gecorrigeerd. Ik heb met Lim gewerkt hoor. Bij Sky en SRS deden we Bakanatori. En ik was daar als politiek analist. En ik vraag me af, Samsa. Niet dat ik er weer bij wil zijn. Ik wil niet. Ik wil niet. Maar nogmaals, ik heb ingebroken in je programma. Omdat ik dit punt wil bemaken. Ik heb nog een paar minuten. Party. Maar ik heb nog een 10 minuten mag ik nog een vraag stellen aan internationaal. Jawel. Dus als ik de minister moet volgen, alleen gezondheidszorg zegt hij, er was schuld 65 miljoen. Hoeveel ministeries heeft een land? Als ze transparant willen zijn, moeten ze toch ook komen met al die ministeries om te tonen van, kijk, gezondheidszorg heeft, er was regie, 65 miljoen, openbare werken. Dat ben je transparant naar het volk toe, toch? Ja, Lion. Deze regering is aangetreden in 2020. 16 juli 2020. Straks zitten ze 4 jaar. En in de periode dat ze zitten, hebben ze nooit transparantie getoond. Het volk mag niet weten wat er gebeurt. Het volk mag niet op de hoogte zijn van hoeveel de staat ontvangt en wat er met het geld gebeurt. De president heeft toch gezegd bij zijn lintjes knippen in Nikeri van die zogenaamde zeehaven. Ze stellen vragen in het parlement, maar ik ben niet van plan ze antwoord te geven. Laat ze maar blijven stellen die vragen. Heb je iemand in het parlement iets hierover horen zeggen? De parlementsvoorzitter die het parlement moet beschermen als huis van het volk, heeft er met geen woord over gerept tot de dag van vandaag. Geen enkel van de 51 parlementariërs hebben stampij gemaakt hierover. Ze gaan naar de vergaderingen, ze ontvangen hun geld, hier en daar voeren ze een toneeltje op en daar is het bij gebleven. Ja, 51 volksvertegenwoordigers op het hoogste niveau. Hij met tegen boy. Ja, zij moeten de wil van het volk vertolken, want dat is democratie. Demos is een Latijns woord. Volk. Tracie is wil. Volkswil. De wil van het volk moeten ze vertolken. 51 zijn het in totaal. Van die 51 worden 20 gegeven door de VHP. 10 door ABOP. En de voorzitter van ABOP komt in het parlement en zegt, behalve dat ik vicepresident ben, ben ik voorzitter van de ABOP. Wat hij vergeten heeft te zeggen,
ben ik eigenaar van de ABOP. Want hij heeft die partij gekocht. En hij heeft gezegd, ik bepaal. Als ik heb gezegd dat ze voor moeten stemmen, stemmen ze voor. Maar Asma die stemt tegen. Als ik zeg dat ze tegen moeten stemmen, stemmen ze tegen. Maar Asma die stemt voor. We zijn dit soort dingen vergeten, hè? In de democratische rechtsstaat. Meneer kapitein Sloten, voordat we afhaken, heb ik nog een algemene vraag, internationaal. Ik wil VIAPI en ABOP, Pracheloer en NPS op het hart drukken. Ik wil u vragen, want ik weet ongeveer, maar men praat niet erover. Wat is de totale schuld dat Suriname heeft te betalen? En ik weet niet aan wie we geld moeten betalen. Maar ik weet dat we een schuld hebben. Het is over de miljarden. Jawel, maar dat is niet het probleem. Dat is niet het probleem. Het probleem is, die voorzitter van de VHP had gezegd aan meneer Pinas, te umbo de na machti, una begona IMF. Nu is hij president van het land en hij brengt Suriname naar IMF. En hij vertelt aan Suriname dat het niet een IMF-programma is dat wordt uitgevoerd, maar een eigen programma, een Surinaams programma. En IMF, die corrigeert de president op verschillende momenten. En het parlement van Suriname zwijgt erover. Dat is het probleem. En de president gaat naar het buitenland, zogenaamd voor schuldschikking. En hij brengt Suriname in problemen, want hij sluit deals in het buitenland waarmee hij onze olieinkomsten verpand, als onderpand zet. En diezelfde geldschieters, noem het geldschieters hoor, voor het gemak, aan wie ze brieven hadden gericht, leent Suriname geen geld, gaan ze nu allerlei verhalen op deze, maar ze lossen de schuld niet af. Ik vind het jammer, we zitten in diepe problemen, jongen. En er komt geen oplossing. Ze kennen het karakter van IMF niet. Ze kennen, eigenlijk weten ze niks. Stagiaire had Bouta gezegd. Ja, Bouter had gezegd, het zijn stagiaires die het land leiden. Is het klopt? Hij heeft gelijk. Nou, we hebben toch gezien, recentelijk weer, een korte toneelopvoering van Peppy en Chan. Waarbij Peppy zegt, president, ik ben naar je toegekomen, je wil me verhaal geven voor de ghetto. Over die huizen. En die goedkope huizen. En dan hoor je anderen zeggen, ga jij dat ding in het veld rondbazuinen? En Peppy zei, ja oké, dan ga ik dat doen. Dat zijn de beleidsmakers van Suriname. Daar heb ik tegelijk het niveau aangegeven. Waaraan we worden blootgesteld. Kapitein Sloten, denkt u dat er verkiezingen komen? Jawel. Echt waar? Jawel. Dus dat kan niet gehinderd worden? Absoluut niet.
die verkiezingen komen. Als ze nog georganiseerd worden door de zittende regering of door een andere regering, maar ze komen 25 mei 2025. Dus de president hoeft dat niet aan te kondigen in het parlement en hem te bekrachtigen? Hoeft dat niet? Volgens de wet moet hij het doen, ja. Volgens de wet moet hij de verkiezingsdatum bekendmaken. En ik heb vernomen dat het tegen de tijd van oktober moet gebeuren. Oh. Volgens regel. Of eerder. Nee, het moet een jaar voor de verkiezing. Dan moet het mei zijn. Ja. Deze mei. Want politieke organisaties moeten zich registreren voor deelname. Er moeten kiezerslijsten ter inzage gelegd worden. En al dat soort dingen zijn afhankelijk van de datum van de verkiezing. Die berekeningen worden aan de hand daarvan gemaakt. Dus wanneer je de verkiezingsdatum vaststelt, dan gaat men terugberekenen en zeggen zoveel tijd voor de dag van de verkiezing moet de ter inzagelegging plaatsvinden. Zoveel tijd moet de inschrijving plaatsvinden. Dit is deadline inschrijving. Ga zomaar door. Dus met andere woorden, we zijn nu in maart. Ja. April. Mei is een jaar toch? Jawel. Dus ik ben blij dat u er bent. Want mensen gingen zeggen, oktober moet de president ook uit iets komen of zeggen. Maar nu zegt u mij, een jaar voor de verkiezingen, het is nu maart, april, mei. Ja. Moet de president de datum komen vaststellen en bekrachtigen? Ja, maar theoretisch is die datum al bepaald. Theoretisch. Ja, we moeten de grondwet lezen. In de grondwet staat niet later dan 25 mei. 5 jaar. Dus wanneer je uitrekent 25 mei 2020, dan is die nieuwe verkiezing 25 mei 2025. Dat staat in de grondwet. Zo moet je het vertalen. En afgelopen tijden is het ook zo gebeurd of niet? Jawel. Altijd. Dus waarom zou het dan niet gebeuren? Dus dat is de vraag die ik aan jou stel. En al jouw mensen twijfelen. Door die drukking. Al jouw mensen die twijfelen. Die druk en die scenario's op scenario's. Elke keer gebeurt er iets waar mensen adem in moeten houden. En ik ben blij dat u me zegt. Uiterlijk over 2 maanden moet de zittende president aan het volk komen zeggen van luister, we zijn rond. Die verkiezingen worden gehouden. Gregory Groot. Ik groet hem. Broeder Gregory. Hij was in een live, hij was live toch. Ik heb hem gevallen. Hij was live, maar ik dacht, ik wil 's avonds niet komen, want ik praat te luid omdat ik niet hoor. Men weet niet. Ik heb een probleem met mijn trommelvlies. Waardoor soms praat ik, maar ik hoor niet wat ik zeg. Ik kijk het gevoel dat mensen niet horen wanneer ik op Facebook ben. Dat brul ik. Die buurman, ik ben daar, ik heb een woning gehuurd, een appartement. En die meneer is qua gezondheid ook zo niet zo optimaal. Hij is ook een kankerpatiënt, snapt u? En ik vond het een beetje hinderlijk dat die meneer gisterochtend naar beneden kwam. En ik wil niet dat ik door mijn gedrag van het huis moet verlaten, snapt u? Ja, ik begrijp het. Ja, Roberto Groot. Roberto, welkom. Ik groet iedereen, zo weten het. Dus ik ben blij dat u me hebt gezegd, Layan, maak je niet druk, dat ding is geen oktober, want ik heb me focus op oktober. Maar luister nou,
Ik ondersteun Greg in zijn laatste live. Daarin was de topic het feit dat de bond van militairen iets van zich heeft laten horen. En ze hebben gezegd dat ze in opstand komen omdat ze veroordeeld zijn dat er aan rechten van de mens wordt getornd in Suriname. Dus die militairen gaan in actie komen? Ja, dat heeft de bond kenbaar gemaakt. Althans, dat was Gregory's topic. Maar straks zijn de... Maar Migado, straks gaan die mannen op straat komen, dat straks sorry, we krijgen geen verkiezingen weer. Waarom? Misschien gaat het ook op een actie lijken van Pakito. Nee hoor, ik denk niet dat als militairen in actie komen, dat je het kan vergelijken met Pakito. Dat is een ander ballgame. Straks gaat Jan interventie hulp kan zoeken van militairen van buiten. Ja, de laatste komen nou. Maar dat gaat deze man wil die Suriname doodkrijgen. De militairen van Suriname zijn zich toch bewust van hun verantwoordelijkheid naar het volk toe. Als de president komt en zegt morgen, mensen, doen jullie niet rustig. De verkiezingen heb ik aangekondigd, ik heb het bekrachtigd. Dat 1 jaar kunnen we nog reizen en water ook kunnen halen. We zijn 4 jaar voorbij. Maar als er nou militairen weer op straat gaan komen en dat ding gaat een verkeerde patroon hebben. Papa, dat straks zorgen die militairen van Nederland zijn daar. Mensen ons hele turbulentie weer. Ik hoop het niet. Ik deel die bezorgdheid van jou niet. Dus u bent relaxed in alle sfeer? Revolution is not a tea party, brother. Dat heb ik de zak begrepen. En alle rust. Ja, als Suriname in beheer is van de handlangers, van de onderdrukkers van het volk, dan moet er wat gebeuren toch? Ay boy. Dan moeten we gewoon zitten en kijken en toekijken. Nee. Al onze rijkdommen worden weggesjouwd. En men komt ons allerlei verhalen ophangen. Ay, dan mooi. Aaron moet geen gelijk krijgen. Aaron had ons padvinders genoemd. En hij moet geen gelijk krijgen, want we zijn geen padvinders. Had hij nooit moeten zeggen. Had het nooit moeten doen. Het komt door Aaron, ja. Hij heeft militairen vernietigd in het woord. Is er vernietigd, toch? Ja, maar goed, wij hebben het gecorrigeerd. 100%. Kapitein, ik denk dat we terug gaan trekken. Ik heb nog 6 minuten om te beginnen. Heeft u nog een mooie boodschap aan de totale samenleving van Suriname binnen en buiten? Ik heb geruststelling gehad. U zegt, Lion, dat ding is niet oktober. Het moet in 2 maanden gebeuren. Ja, maar mijn boodschap is, revolution is not a tea party. Claro. Accept it. Lobby. Lobby, zo lobby voor uw gezin, uw familie. Zo lobby voor al die kijkers en luisteraars. Zo lobby. We danken ieder. Yes, Kapitein, I salute you. With respect. Blessing.